In het Maastricht Museum is een expositie geopend met Piet Stokmans, een Vlaamse ontwerper en keramist. Hij is vooral bekend om zijn servieswerk dat in heel veel sterrenrestaurants over de hele wereld te zien is. Deze expositie hier in Maastricht, hoe ziet u die? Hoe zou u die willen samenvatten? Dit is een moment om de geschiedenis van het porselein in Maastricht volledig te maken, want ik zat daar eigenlijk niet in. Het hield op met Belfast in de jaren 60 en toen werden de namen van de ontwerpers niet meer gebruikt. We zijn hotelporselein gaan maken. Sphinx hield op met keramische producten te maken voor de huishoud. Ze werden allemaal in de hotelsector spelen namen van kunstenaars of van ontwerpers geen rol meer. Nee. Maar wij hebben toch nog hard gewerkt al die jaren en ik heb eigenlijk alles geleerd in Maastricht. Ja. En ik heb het mee naar België genomen om het niet te laten verdwijnen, want hier is het allemaal weg, bijna. Ja. U hebt vele jaren voor Moza gewerkt. Ja, 26 jaar. 3 jaar daarvan als student of als leerling, maar daarna ben ik beginnen te ontwerpen. Ja, u bent onder meer vooral bekend vanwege uw serviezen voor de allerchicste restaurants in heel Europa zo'n beetje. Dat is het vervolg. Als ik daar niet mee begonnen was en de studio niet opgericht had, dan was er geen kennis meer van porselein. En ik heb een niche gezocht waar wij ook hier nog kunnen produceren. En dat niet alles van China of van het Verre Oosten moet komen. En dat is wonderwel gelukt op een hele kleine schaal, maar toch wereldwijd. We hebben 250, de Studio Pieter Stokmans heeft 250 restaurants over de hele wereld. Nu pas eigenlijk, op die 15 jaar tijd dat we dus, of 20 jaar tijd eigenlijk, dat we daarvoor bezig zijn. En nu komen grote chefs als Ducasse en vele anderen met 3 sterren die zijn bij uw kinderhuis. Ja, zo is het. Die komen bij ons en die halen zelfs hun inspiratie uit onze producten. Omdat ze iedere keer weer nieuwe gerechten moeten maken en onze serviesgoed. Ja, dat zijn eigenlijk maar we geven eigenlijk maar aan wat er op een bord kan gebeuren. En ik zeg ook altijd dat het maar een half fabrikaat is, dat eigenlijk pas alles hun eten erop is. En dat ervaren ze ook zo. Dus we zijn daar voortrekker en mijn schoonzoon ontwerpt al 20 jaar voor ons. En nu is mijn kleindochter als 3e generatie er ook bij. Dus, maar u bent ook nog actief zelf. Ja, maar dat houdt natuurlijk wel stilaan op. Ik ben 85 dit jaar, dus... Ja.